de muscle cars die staan bekend omdat ze mooi in een rechte lijn gaan, hè? Ja, veel paardenkrachten. Maar hoe doen ze dan in een bocht, op het circuit bijvoorbeeld? Vliegen dan uit de bocht? De meeste wel, ja. Ja? De meeste Echt wel, waar? ja. Oh my! Ja, Maar heb je wel eens op het circuit hiermee gereden? Ja, maar deze ja. Deze heeft wel echt een wegligging waar u tegen zegt. Oké. Dit is goed in de bochten. Deze is Ja. goed in de bocht. Ja. Maar als je een normale Mustang GT hebt, ja, die vliegt gewoon de bocht uit.